houdt elke muzikus van de klank van het instrument wat hij heeft gekozen. En dat komt elke keer opnieuw weer terug. Dat je daar gewoon heel gelukkig van wordt. Nee, ik heb er eigenlijk helemaal niet voor geleerd. Nee, dat is geen opleiding voor een orkestbode. Nee. Dus ik ben er gewoon ingerold. Mooi. Ik ben Jan Bart Wassenaar. Ik ben orkestbode dus bij het Noord-Nederlands Orkest. Dat doe ik sinds 1998. Ik heb nog een paar jaar met mijn vader gewerkt. En toen mijn vader is gestopt in 2001, toen is mijn broer erbij gekomen, Andelen. Ik werk dus nu 10 jaar met mijn broer en dat gaat perfect. Ja, we drokken nog. Ja, nou. Maar uiteindelijk al een boffetje. Ja. Nou, we zitten deze week dus in de Emmanuelkerk. We zitten normaal in de Oosterpoort, maar die is dan bezet. Of in een verbouwing. Dan moeten we even uitwijken. En dan moeten we daar alles opbouwen. En dan zijn we gewoon met z'n drieën. En als ik met z'n drieën zeg, dan is het Hans Brolsma is er dan bij. Dit is Hans. Ja, die wil eigenlijk liefst meteen koffie drinken. Hans Brolsma is de vervoerder. Hij doet dat volgens mij ook al Maar die ken ik wel. heel lang. Vroeger deed zijn vader dat ook, dat werk. En hij heeft dat overgenomen. Dan heb je haast alles eruit, hè? Hans die moet alles even vastzetten. Oh ja. En dan neemt hij die laatste baas mooi. Die van jou. Ik ben Arna Trawaja en ik speel tuba in het Noord-Nederlands Orkest in Groningen voor inmiddels 25 jaar. Ik ben Muriel van Hemel. Ik werk bij de eerste vioolgroep. Ik doe dat nu bijna 4 jaar. En ja, dat bevalt goed. Dat heb je nu alweer gedaan. Super. Dank je. Ik ben Marcel Mandels, artistiek manager, programmeur. Mijn functie houdt in dat ik verantwoordelijk ben voor het artistieke beleid van het NNO. Ik bedenk de programmering en de lange visie artistiek gezien. Ik heb altijd heel erg nagedacht over wat is de functie van kunst binnen een maatschappij. Wat is de zin van kunst? Wat is de meerwaarde? Wat betekent het voor een maatschappij? En het nadenken en het creëren van concepten en ideeën was ik echt enorm door begeisterd. En ja, via, door ben ik dan uiteindelijk bij het Noord-Nederlands Orkest terechtgekomen. Alweer 10 jaar geleden. Een groot symfonieorkest werkt per week. Dus iedere week is er een nieuw
een nieuw concert, een nieuw programma, een nieuwe dirigent en een nieuw solist. En dat betekent dat in een orkest werken is echt zwaar voor de muzici. Je hebt 4 repetities en dan 3 concerten. En op maandag is er weer een heel nieuw programma. De repetities van het orkest zijn vanaf 9:30 meestal tot 12:30. Soms hebben we middagrepetitie en avondrepetities afhankelijk van de programmering. Het bepaalt ook het aantal repetities, hoe zwaar het programma is en hoeveel repetities nodig zijn. We hebben natuurlijk 's avonds veel, de concerten zijn 's avonds in het weekend en soms zondags overdag. Mijn vriend is ook violist in het Brabants Orkest. Dat is ook de reden dat we in Den Bosch wonen. En wij hebben samen een zoontje van 1,5. Ik kom dus steeds in het begin van de repetitieperiode naar Groningen. En dan verblijf ik hier zo'n 4 nachten per week bij het bed and breakfast. Dan ga ik vrijdag naar huis of zaterdag. Dat hangt een beetje af van hoeveel concerten er zijn. Natuurlijk vraag ik me wel eens af als ik in de trein stap en ik ga weer 3 uur reizen, waarom ik niet gewoon dichterbij werk zoek. Maar dat is een bepaald. Het is zo'n speciaal vak wat wij hebben, dat je dus ook ervoor over hebt dat je dan in bepaalde opzichten een beetje ander leven leidt. Ik speel tuba en dan heb je in principe heel vaak als je oudere muziek hebt, zeg maar, hoe eerder, hoe minder noten je hebt. Dus je speelt in zo'n programma heel weinig noten. Dat betekent dat je daarnaast meer moet studeren om die noten goed voor elkaar te krijgen. Dat je in vorm blijft, dat is eigenlijk het belangrijkste. En als ik bijvoorbeeld heel een zwaar programma heb, dan studeer ik minder. Of tussen de repetities door, dan studeer ik niet. Als we een Bruckner symfonie spelen of een Prokofjev of zo, dan ga ik niet studeren, omdat dan vind ik het prettig om gewoon tussendoor niks te doen. Dat je een beetje kunt ontspannen, bijkomen en weer spelen. En als je heel weinig, tenminste zo werkt het bij mij, als ik weinig speel in het orkest, dan moet ik meer studeren. Ja, wat is vorm? Dat je de dingen goed kunt doen die je moet doen. Dus de noten spelen zoals je wilt dat ze komen. Dat je die hoge noot, of nou ja, op een tuba is een hoge noot nooit hoog, maar relatief hoge noot, dat je die in één keer kunt spelen. Het is niet zo, je drukt de goede knop in en dan komt de goede noot. Dat bepaalt je lucht, je adem, je lippen, je embouchure, noemen wij dat. Die bepaalt of die goed komt. Nou, dat goed voor elkaar krijgt, dat je aanzet van je noot, dat dat oké is, dat je intonatie zo goed mogelijk is, dat je kunt sturen. Nou, dat zijn dingen, dat bepaalt vorm. En als je goed fysiek in vorm bent, is speelklaar, dat geeft je ook wat zekerder ook. Dus dat geeft ook meer rust op als je moet spelen. Om dus Vladimir, mijn vriend, niet te veel met mijn kindje op te zadelen, is het wel zo ver als ik af en toe mijn zoontje even meeneem. Dus als ik mijn zoontje meeneem, betekent dat ik mijn moeder dus ook meeneem. En de avond voorafgaand aan de repetitie ga ik dan met mijn moeder richting de bed and breakfast. Mijn moeder blijft dan dus bij hem tijdens de repetitie. Ik kom dan 's middags weer naar huis. Hoe is het? Hoe is het? Och. Nee.
Ik had hier op zich ook opvang kunnen regelen, maar dat moet je dan zo flexibel hebben. Dat wordt natuurlijk ook wel lastig voor een crash. Even rustig zitten. Zo. Kom eens. Doosje. Zo. Hop. Goedjes. Goedjes. Dit. Dit handje. En waar was je precies heen, Anna, jong dan? Hogeveen, een repetitie op het podium daar. Oh, voor Montion. Ja. Okay. Hij eet maar naar wol net nou, dan moet het meer. Nee, nou, wist je, maakt je me wel. En ik ken die jongen altijd nog wat eten. En Rutger zal ik nog wat zinnen wat hebben. Oké, nee, dan dat is doe ik helemaal alles. oké. Ik alles in. Oké. Nou, ik kan hebben. Ik kan niet. Nou, lekker. Ik hoop het. Oké, ik zou, als je het over 16 breed hebt, moet je niet ook de achter. Hè? Maar ja, die zijn wat sloffen nou. Ja, dus je karakter van. Je hebt een neiging. En op dat moment geef ik les ook. Nou, het geeft mij meestal wel heel veel positieve energie. Het inspireert ook heel erg. En hun problemen die zij tegenkomen, dat geeft mij zelf ook weer een kijk naar jezelf. Van, hey, hoe moet je dingen oplossen? In de loop van de jaren heb je wel eens dat het iets minder gaat met een bepaald aspect van spelen. Nou, wat moet je daarmee aan? Hoe los je dat op? Dus in die zin, het gaat ook over weer. Soms komen leerlingen ook met hele creatieve dingen. Dan denk ik, ja, daar kun je ook zelf ook weer heel veel van opsteken. Dat is ook heel erg leuk. For example, the second of viola, help me a bit more to really articulate. Deze dirigent, Per Otto Johansson, is onder andere leerling van Michel Tabachnik, onze voormalige chefdirigent. En zo'n eerste repetitie kun je veel aan zien, aan zijn gestiek, aan zijn communicatie met het orkest, hoe het werkt. Dus om die reden ben ik er dan bij. Harp, it's good when you spread it out a bit more, yes? Spread it out. So I go on with this solo. We need a coffee now, I think. So I don't have to change the house time. Okay, coffee. It's one lady. Okay, this lady. One lady and then... And what we decided... Bij een regulier programma, als we gewoon een grote symfonie van Brahms spelen en een soloconcert in de Oosterpoort, dat is allemaal wel onder controle. Nu gaat het over een openluchtconcert. Er is een regisseur bij, dus het is wel belangrijk dat ik even toch erbij ben om te kijken hoe het gaat. Even overleg te voeren met de dirigent. Even met de regisseur te praten. When the thing is, if you do too much information, people will forget it. So then you better not do it at all. In my opinion, in my experience, when you have aria, overture, again introduction, aria, overture, introduction, it's too much. Yeah. What do you think? I think something between, but not too much talking. No. Concert in Lauswold doen we 1 keer per jaar. Is een beetje traditie geworden. We zijn er 5, 6 jaar geleden mee begonnen, volgens mij. Ja, het is een heel bijzondere locatie bij dat hotel. Het is, ik vind het heel leuk om te doen daar. Ik vind, dat is een leuke afsluiter van het seizoen, vind ik het altijd. Is goed? Ja, prima. Mooi. Ik zal eens... ik weet niet of hier wat aan gedaan kan worden. Hier? Ja? Ja, we hadden wat problemen met die bomen. De takken die waren veel te laag. Dus Hans Brolsma met zijn mooie oplegger, hij zei, ik rij niet door, want dan heb ik de krasjes op de auto. Dus we hebben eerst al die bomen moeten afzagen. Maar dat is daar geen probleem natuurlijk. Ja, het moet gebeuren, dus de auto moet ervoor. Dus even een boompje zagen en toen konden we beginnen. Ja, dit is laatst hoor. Nee, ik heb geen boom meer. Nee, ik ring hem weer om deze taak. Mooi gaan we.
Ga maar te midden. Wat is het met ei? Nee, dat kan. Lekker. Wat zijn het? Vlees. Ja, het is een rode ei. Het is ook het helpt soms wel hoor. Ja, en Landgoed Lauwerswold is voor ons een belangrijk concert. Er komen belangrijke mensen voor het netwerk, voor de contacten. En wij spelen heel graag openluchtconcerten, omdat we als Noord-Nederlands Orkest ons breed willen profileren. En daarom ook dat we verschillende disciplines binnen de muziek op hoog niveau spelen. Maestro, thank you very, very, very much. It was a really great to be here. Thank you, and all the styles. I sang all the Fach possible. Jo, hoi. Ben je toch een compliment, hè? Nou, zo met ja. Nou, ik vond het een mooie avond, een mooie middag. Ja, dat is ook heel erg leuk. En van Mark, ik wil ook bedanken voor het initiatief van Lauwerswold en voor de 7e keer en het succes en de mensen en de sfeer. Bedankt. Tot volgend jaar.
kan niet zo goed zitten, dus ik hou ervan om altijd in die tuin bezig te zijn. Ik hoop dat er überhaupt geluid uitkomt. Eerst maar eens even kijken. Ja, in dit geval waren er nog Chris Segers en Hans Leenders mee. Die doen deze week mee en dan vragen we gewoon, hebben jullie zin om mee te doen? Kun je ook wel een beetje op een andere manier kennis maken met die mensen. Moomba.